En als je ergens een Friese vlaag ging, dan denk je, oh, dan moet ik toch eens even zien wat dit dan is. Tussen de kei of in de kast, Ja, ik vond planten sowieso altijd mooi beesten trouwens. onder de reek of in de jarre, Ik denk bij jaren had ik dat hier roek, dan denk ik altijd, de lente begint, dat vind ik lekker. in een keet of dorst de kroeg. De keten die we hier en daar, die poppas, paddenstoelen uit te doen op de niemkes, nou ja. Hoe zag het leven van student Hielke eruit in en buiten de provincie? En ja, naar Wageningen taal per fiets, dat gaat een beetje moeilijk. Deze keer vertelt er hoe zijn studentenleven in Wageningen. Ja, Friesen, zowel in Friesland als in het buitenland. En ik in Nederland, ja, het zie ik het ook weer toch altijd weer op. En dat, in Wageningen heb ik dat steeds ik dingen, ja, dan kom je daar. En als je ergens een Friese vlaag ging, dan denk je, oh, dan moet ik toch eens even zien wat dit dan is. In Wageningen zit een Friese studentenvereniging, WSSFS. Hielke had zijn plak daar helemaal voen. Dan je dat het blijkbaar een hele Friese vereniging is daar. Nou ja, dan denk je, ja, dat is toch wel mooi, wordt er toch wel lid van wezen. Nou ja, er staat waarde van 10 komt het oren. En voordat je het weet, dan zit je er tot je enge, tot je knibbel zien. Ja, ik ben gewoon echt een heel divers. Het komt wel al uit, dus dat en net heel divers. We komen al uit Friesland. Maar ja, toch wel hele oren ideeën en bedenksels en Van al die verskate Friezen weet je alleen nog maar wie is er. goed praat maar en dan wil je het algemeen alleen maar wie is er van, dom praat. Als je van dat smoren praat in de keten, oké, daarvan kan je twisten of je daar echt wie is er van wordt. Maar in het algemeen dat je mooi praat, dan wil je er altijd wat wie is er van. Hielkes hart Gotse runt de borkerij in Oudegeer. Hij weet echt dat Hielke zijn passie volgt en is de grutskop. Ik bedoel, hij volgt iets wat zijn hart hem inhoudt, wat hij zelf graag wil. En dus al die generaties ervoor wie zo'n iets van, nou, zongen, boer worden, dat wie gewoon standaard. Dat moest gewoon. Moest er ook in. En ik heb zelf zoiets van, nou, juist die komers. Wageningen is nevens Gotse een mooi plak om te studeren. Het is rom, het is green, het is net als bijvoorbeeld naar de Rugtig is in Grijns of naar de Universiteit van Amsterdam. Het is gewoon volle rommen. Hier heb je geen heuvels en zo. En ik net echt bosk, ja, nou ja, Gasterland. En de Wageningse berg met drank is ik net goed. Dat is ik net goed, nee. Net onbeginnen. Dat hier vastkomen voor de gemiddelde Ja, student. inderdaad. Trap er niet in. Nou, trap er niet over. Nee, inderdaad. Ja. Het best. De studie zit er nog haast op voor Hielke. Op het Stuiterenter stage in Noord-Holland. Ik heb lang genoeg naar die scherm gestuurd, lang genoeg in de boeken neust. Toen nou ik wat tijd om gewoon een beetje te zien hoe werkt het nou in de praktijk en hoe werkt het niet echt. De volgende keer zoeken we weer Hielkes zijn takomsluit. En het Hielkes huid even geen antwoord. Ja, maar dat ken ik molken. Ja, dat ken ik, maar inderdaad wat niet in de kuip.